Een leegstaand kantoorpand biedt de 100 asielzoekers nu onderdak. De meesten komen uit Somalië, maar maken geen kans op een verblijfsvergunning. En dus zwerven ze door Amsterdam, van plek naar plek, al 2 jaar. Ons dorp, Vlochtkerk, Vlochtflat, Vlochtkantoor, Surnaamplein, Vlochthaven, Linneeshof, Vlochtschool, Vlochtgebouw. Dus 9. Begin deze week raakte een vluchteling zwaar gewond bij een ongeluk. En een deel van het pand is afgezet wegens asbest. Na 9 verhuizingen vragen ze Van der Laan om een vast onderkomen. En wij willen vragen om uw land, om uw hart te strijken. En te laten zien dat er toch iemand om ons geeft. Een onderkomen voor overdag en 's nachts komt er niet. Wel wil de stad noodopvang regelen. Met bed, bad en brood. Op een minimumniveau. Maar wel eten, als je daar 's avonds om 7 komt, wel de douche in, wel goed slapen. En 's ochtends om 8 uur, ja inderdaad, het is niet leuk, maar dan ga je weer op straat. Een opvangvoorziening dus voor iedereen, maar dan wel overal. Zeker in de grote steden. Als wij hier een bepaalde voorziening creëren die niet bestaat elders, dan hebben we niet, zoals nu, 5000 uitgeprocedeerden. Maar dat zijn het er overmorgen misschien wel 25.000. Amsterdam komt binnenkort met details over de noodopvang. Er loopt nog overleg met Rotterdam, Den Haag, Utrecht en staatssecretaris Steven.